I en ikke, wie. Of zoals ze in Salland zingt, wie. Of zoals ze in Nachtrook zingt, wie. Of zoals ze in Drenthe zingt, wij. Of zoals ze bijvoorbeeld in Zoerland zingt, wie. Allemaal verschillende uitspraken, maar wie bedoelt allemaal hetzelfde woord. Als je de uitspraken opschrijft, dan zit er op papier allemaal aan zoet, terwijl er allemaal hetzelfde woord bedoelt. I en ikke. Audi klank, ui, of i, of e, of i, nou op dezelfde wijze schreeuwt, dan kan daar iedereen een wijze in de ene uitspraken van afleiden. Eén spraken, één schrijfwijze. I en ikke, wie. Of zoals ze in Salland zingt, wie. Of zoals ze in Nachtrook zingt, wie. Of zoals ze in Drenthe zingt, wij. Of zoals ze bijvoorbeeld in Zoerland zingt, wie. Allemaal verschillende uitspraken, maar wie bedoelt allemaal hetzelfde woord. Als je de uitspraken opschrijft, dan zit er op papier allemaal aan zoet, terwijl er allemaal hetzelfde woord bedoelt. I en ikke. Audi klank, ui,